Sé nobal an Soraidh Slàn le Hallaig zegt as Eilean Ratharsair lichit sa céir an Ratharsair gam na fuadachin. Och sé bríomh scialach go habhain romans idir Ruairidh agus Iseabail agus a sinna tachartach at an na fuadachin dul airst. Maar misschien gerood maha we gaan inche cruciaal kallig bij bio ik ga een fotootje. Als je natuurlijk kan met jaren schrijven als schakkel roman zit er in als je dat karm inche cruciaal kallig bij bio ik een naamschen. Ach, niet tar rausige, you know. Jarig in het leven, agus stuwen, bootje voor aartigen, maar commission nepier, kuschen kolge genaamschen. Als je gemaakt eenmaal de voet ik naar de Ratharsair, ik genaamschen Seòras Rainy in toegekeerd waan, agus wij wat er ook in mekken zo'n wie fhuadach ùine ùine. Daarom beschrijven we jaren als je gewaken die karakteren die aan zoals schrijven geschies de karakteren wat we aan, agus je plot wat we aan, je dat al hachert en de karakteren. Zo is een proces van het als je beschrijven geschies best gemeene karakteren, agus je wat al hachert ja. Kiesjan kan hem schrijven gitter. Wel. Gaan zijn erg het hem schrijven. Gaan het van kluune smal. Meer keer die route neem je mag. Agus noos mi coinneachadh te gunjille. Zodat je er goed. Dan ben ik hier wie bjastig nog kluwen en wie schrijven aan de bheothail, of dan schrijven aan de Gaelic. Maar toen je het al schrijven, maar toen je het niet schrijven, maar op schrijven paardig kan je wel schrijven voor te grieën, voor dan had je een hukket. Als je nou wel gaan, je een oorlog minnetje gaan hasig, mustache. Daar gaan hulge chiall, na begekels meer tas geschreven. Maar zo nu kan hasig bij de schrijven geruist door de hoe alle heen. Agus ik kan maar goed aan mijn kindje, maar hasig is te schrijven als je ruimte gegaan. Nou, dan kan je een smontje hakken, maar je in schrijven.